Vanochtend was er geen kip te bekennen bij de zeecontainer achter restaurant Dauphine. De 3 bedden lagen er wel beslapen bij. Maar het optrekje staat nog steeds voor verhuur op de site van Airbnb. Vorige week huurde de toerist Ben uit Engeland de kamer. Maar stond bij aankomst met open mond te kijken waar hij zijn €134 aan had vergooid. By the time we got to the place, we were in a taxi and we drove past it 3 times thinking, no, this can't be the thing, this can't be it. But then when we got out of the taxi, we realised it was. So I looked again at the Airbnb listing and he changed the listing and he changed it to say container home. We opened up the doors and we looked at it and we locked the doors again and walked away and we went and found a new hotel. De zaak kwam aan het rollen door een Facebookbericht van Pretpark Amsterdam. Een groep die al langere tijd ageert tegen de negatieve effecten van het toerisme in de stad. Data-analyst Nico van Gogh pikte het bericht op en ontdekte dat de verhuurder, ene Jacob, nog een tweede zeecontainer via Airbnb voor verhuur aanbood aan de Spaardammerstraat bij het Domela Nieuwenhuisplantsoen. Ik heb alles voorbij zien komen, tentjes, caravans, tuinhuisjes, noem maar op. Maar 2 containers die je eigenlijk zomaar in het wilde weg op straat neerzet. Door een particulier. En deze gaat verhuren als Airbnb. Ja, dat was voor mij echt iets onmogelijks. Dat had ik zelf niet kunnen bedenken. En ik vind het ook best wel heel brutaal. Bij aankomst van AT5 wilde de gemeente het illegale hotel net wegslepen. Na klachten van buurtbewoners bleek namelijk dat er geen vergunning door het stadsdeel was afgegeven voor de plaatsing. Ook de eigenaar van de container bleek onvindbaar. Vrees je niet omdat de gemeente gewoon niet alle minuut zo'n container weghaalt, dat daar misbruik van wordt gemaakt en er meerdere containers verschijnen op handige plekken? Ik zou het er nogal een klein beetje dom vinden om dat te doen, want dat kost je wel je container. En dat lijkt me toch niet het meest voor de hand liggende verdienmodel. De advertentie voor de container aan de Spaardammerstraat is inmiddels door de verhuurder verwijderd. Maar de container aan het Pauwenpad staat nu nog steeds op de site. Er is wel melding gedaan bij Airbnb door Ben, die de kamer vorige week huurde. Ook heeft hij zijn geld teruggeëist bij de verhuurder, die weigerde dat. Uiteindelijk heeft Airbnb zijn geld teruggegeven.